Ja, Gaatje, de kei binnen eruit. We moeten gauw in. Graven. Ze winnen dik op. Hij is op straat. Sneller. Oh! Nog sneller. Oh nee! Omdat hij bij de turben in de buurt is. Hey, hoi. Je bent vast benieuwd wat ik aan het doen ben. Ik ben een beroepentest onder het invullen. En als het goed is, komt je mijn droombaan eruit. Dus ik ben benieuwd. En vind net even te liken en te abonneren. Oké, de uitslag. Je bent te typeren als leraar. Leraar. Dan weet ik net zeker of ik dat echt wil. Maar dat gaat deze pluim praat wel hoor. Ik ben namelijk nieuwsgierig. Wat wil Jim letter worden en wil ik dat ik? Wat wil Sto letter worden? Ik wil verpleegster worden. Ik kan nog geen idee. Daar heb ik nog net zo goed in toch, maar ik was zelf wel heel vol van hinders. Misschien iets met dieren, want ik vind dieren wel leuk. Boer of coureur. Tekenaar. Tekenaar. Cool. Wat denkst dat nou het allerpopulairste werk is van bij hem in Friesland? Juf. Juf? Heel veel van de band uit deze klasse willen ook wel juf worden. Boeren. Boeren. En hoe weet ik dat zeker, dat het goeie antwoord is? Dan was het om allebei vragen. Allebei een vraging. Als je een social media account hebt, Instagram, Facebook, TikTok en zo, dan kun je vragen in een video wat is jullie droombaan en zeggen ze in de comments een heleboel dingen. Dat ken ik dan. It's okay, things happen for reasons that I can't ignore, yeah. Ik hier hem via TikTok en Instagram vragen wat je hem laten willen en daar hij massaal op reageert. Heel erg bedankt daarvoor. En de top 3 is kapster, boer of juf. Oh, you see the flames up in your passion when I look in your eyes. En om erachter te komen welk van deze draaien ik uitprobeer die zullen we even een pielkje gooien. Jongen, ik heb boer met die rekken. Oké. Boer. Ik ben nu bij boer Bart in Rostegaast en ik ben wel heel benieuwd hoe het vies om boer te wezen. Maar zet me eerst maar even ontwerp. Ah, wat fijn dat het even komt helpen. Tja, voer voor de kern. We beginnen maar de trekker in. Heeft voor jij de trekker in? Nee, Oh, best van boeren kom hou. nee, Hij is in Ribbewiers. ja, Oh, daar komt het boer. oké. Even Oké. zwaaien. Oh, bliksem. Ja, en dan gaan we achteruit. Oké. Dit maar komen naar Kappeling. Ja, je gaat nog achteruit. Ja. Zit er een achteruit, kijk camera heen? Ah, wat doet dit goed. Ik zit op een trekker en ik riet in de trekker, riet ik niks om. Nee. Ja, het ik wil om die dikke Oké, soldaat. Op oké. wijs sturen. Ja, heel goed, guys. I'm only human, can't you see? I made a mistake. Please just look me in my face. Tell me everything's okay. 'Cause I got Ik denk dat we er wel haast beginnen. Zet hem hier maar down, dan rennen we het laatste handje even. Slag het op? Ja, je. Bam! Ha, jongen, dat zei jong wat maar ken. Nou, trekkerien zit erop. Ik vond het heel leuk. Het zit lekker, riet mooi. En Ja, hoeveel staat dat komt? ja heel slecht, maar nee, graaf. Kijk, ik denk het Oké. heel goed voor de eerste keer. Zie je hier oefenen? Oh, oké. Ja. Dit ben ik Jan. Dit ben de kern, geboren in maart. Nou, ik. Nee, jong. Ja, Ja? Was het hier wel in de bak voor je? een beetje verdelen, denk Ja, ik. dat zou het mooiste wezen. Ah, wat doet dat goed, hé. Ja? Ja, En wat vind je nou zo leuk aan dit werk? wat ik het allermooiste vind is dat we op een plek waar je wijst ik op vakantie zoest willen wijzen. Zo mooi is het hier, of vind ik het hier. Ik vind het heel leuk om met beesten om te gaan. En ik vind de processen in de natuur, nou dat vind ik haast soms elke keer weer een wonder hoe die kern dan groeien en met elkaar samenwerken en relaties met elkaar hebben. Ik heb even gemaild met het CBS, het Centraal Bureau van Statistiek. Zij hebben cijfers over van alles en nog wat. En zij weten ik de populairste beroepen in Friesland van 2021. Op nummer 1 staat sociaal werkers, groeps- en woonbegeleiders. 2 is veetelers, boer, mooi vee. 3 is skimmakkers, 4 is verzorgende, 9
adviseurs marketing, public relations en sales. En nummer 10 is leerkracht en basisonderwijs. Oftewel, juf of meester. Die stond ik in je lijst. Een van de andere beroepen die wel populair wie bij de Bernhard wie kapster. Dus, nog maar even skeren, of net? Ja, we gaan hier het koos keren. Dit zit de knap. Dit zit de trilling. Als het dorst, laat je een hand op een kool, zodat dat mooi en dan volgt zo. Vergeet net even te liken en te abonneren. Voor een prottenband is het dus een droom om boer of boerin te worden, maar hoe wist dat? Ja, beginnen. Mooi een keeltje keepje en los. Er is wel een beetje discussie over of de boer letter nog volle bestiert Ja, in de toekomst. ja. Wat vind je daarvan en hoe ben je hem daarmee wanden? Nou ja, wij als boer produceren natuurlijk melk en aaien en graan voor die ballen. Dus hoe het ik wend of keer en hoe gek de toekomst ik wijzen zal, er is toekomst voor de boer. Ja, Gaatje, de kei binnen eruit, we moeten gauw in. Draven. Ze winnen dik op. Hij is ontsnapt. Sneller, Oh, nog sneller. oh nee. Omdat het bij de vurren niet meer dun is. Hoe In de bocht nou om, de bocht om. Oh, rustig, nou rustig. Hoe moeten we ze nou pakken dan? Ze met die kant op, Gaatje. Oké, Met z'n drieën. oké. Hoe ben je ontsnapt? Nou, ze moeten een bij de burgers, denk ik. Ja, geweldig. Ja, Nee. goed in. Dankjewel. Kom maar. Ja, Heeft een mooie dag, hond. ik vond het echt superleuk. Echt leuker dan ik dacht. Heeft het een goed in. Ja, vond je Ja. dat goed? Oké, De mooi. trekker in ging goed, het kookskeren ging goed, we de kern goed vurren. Mooi. Daar is wel een boer in speel. Yes! Oké, conclusie. Wat wil Jim letten worden en vind ik dat ik leuk? Jim wil ik graag boer worden en dat heb ik dus dien bij boer Bart. En ik heb op een trekker rieden, ik heb een koos skeert, ik heb ze iets nieuw, ik heb ze weer ontsnapt en ik heb ze weer ophellen. Dus het was in elk geval heel erg leuk om een keer te doen. Of ik het echt worden wil, weet ik nog net helemaal zeker. Maar ja, daar komen we later nog wel achter. Vergeet net te liken, te abonneren en dan zie ik je volgende keer weer. Dag!